als ik op zoek ga naar sporen van de familie van Bronkhorst, dan is het stadje Bronkhorst natuurlijk een logisch startpunt van deze zoektocht. Hier stond in de middeleeuwen het stamslot van de heren van Bronkhorst. Helaas is dat nu verdwenen. Maar de plek waar het roemruchte kasteel stond, is nog wel te vinden. Net buiten het stadje. Dag Sascha. Dag René. Welkom in het mooie Bronkhorst. Altijd prachtig om hier te zijn. Zeker. Ja, ja, en klopt. Als de heren van Bronkhorst ergens sporen hebben nagelaten, dan is het hier. Dan is het hier, zeker. Ja, absoluut. Heb je helemaal goed. Wat hebben ze allemaal gedaan? Vechten. Heel veel oorlog. Veel vechten. Maar ze hebben ook hele goede dingen gedaan. En een daarvan is het stichten van deze prachtige kapel die in 1344 door Gijsbrecht van Bronkhorst is gesticht. Dus een van de heren van Bronkhorst. Kijk. Die gewoond heeft op het prachtige kasteel wat hier even verder op de heuvel is. Want waar helaas niks meer van over is, maar wel een hele mooie maquette. Dit is de plek waar het kasteel precies stond? Ja. Want dit is het kasteel zoals het eruit zag? Ja, zoals het eruit zag, zeker. Ontzettend jammer, hè, dat het er niet meer is. Zo jammer, ja, inderdaad. Maar je kan wel zien dat het echt machtige heren waren, hè, die heren van Bronkhorst. Ja, ja, ja. Het waren bannerheren, die waren hoog in aanzien. Die hadden ook speciale privileges en vielen ook niet rechtstreeks onder de hertog van Gelre, maar waren rechtstreeks verantwoording verschuldigd eigenlijk aan de Duitse keizer. Dus het waren hoge machtige, heren. Rijke ridders. Ja, zeker. Nou, je kan het ook wel zien, hè. Een groot kasteel konden ze zich veroorloven. Ja. Het is raar, maar het lijkt wel of je het nog voelt. Ja, weet je wel, hè? Dat de heer en de vrouw van Bronkhorst die nog steeds zijn. Ja, inderdaad. Dat gevoel heb je als je op dit punt staat en helemaal als je weet dat de IJssel daar loopt. En als je hier bent, dat het een prachtig militair punt was om hier een kasteel te zetten. Omdat je daar zicht hebt op Zutphen en die kant heb je zicht op dieren. Dus je zat hier natuurlijk fantastisch. Ja, ik dacht het al, hè? Ja, hè? Ik voelde het al. De heer en vrouw van Bronkhorst. Bezoekers op mijn kasteel. Welkom. Ik weet nu hoe ik een adellijke dame moet begroeten. Vorige week geleerd. Welkom. Heer. Hallo. Wat prachtig dat u er bent. Terug op uw eigen kasteel. Ja. Hoe machtig bent u als heer van Bronkhorst? Ik ben niet alleen heer van Bronkhorst. Ik ben ook heer van Batenburg, Borculo, Arnhold. En in principe val ik met mijn gebieden rechtstreeks onder de Duitse keizer. Wat heeft u dan met de hertog te maken? Die staat ook rechtstreeks onder de Duitse keizer, dus je zou kunnen zeggen dat wij in principe van dezelfde hoogte zijn. Gewoon gelijke stand gelijke, met de hertog. Ja, ja, ja. Ik zou het zeker niet anders willen noemen. En de hertog? Denkt hij er net zo over? Dat is aan hem. U heeft wel goed contact nog. Hij is de oom van mijn vrouw. Ah. Maar daar hebben we wel eens discussies over tijdens het avondeten. Of hij de oom van uw vrouw is? Of, nee, nee, zeker niet. Die er hoger in rang is. Ja, precies. Inderdaad, ja. Nee, in principe ben ik bannerheer. Dus met mijn banier mag ik zelfstandig troepen aanvoeren op het slagveld. En dat deden mijn vaders voor mij ook al. Daar heeft niemand iets over te zeggen. Ik ben vandaag op zoek naar sporen van uw familie. Mm-hmm. Kan ik ook nog andere sporen vinden op andere plaatsen? Ja, Batenburg misschien? Klopt. Borculo. En mogelijk in het kasteel van Arnhold.